Zo, cartoonfestival Knokke-Heist. Vandaag heeft men daar de 100.000ste bezoeker verwelkomd. En dat is uiteraard gebeurd door onze burgemeester. Burgemeester, ik neem aan, tevreden over het cartoonfestival. 100.000 bezoekers, dat is 20.000 meer dan vorig jaar. Dat is onvoorstelbaar goed. Dat betekent dat de verplaatsing van Knokke naar Heist een duidelijke goede zaak geweest is. Niet alleen voor Heist, maar ook voor de mensen. Want uiteindelijk hier in Heist is dat een attractie. En ik moet zeggen dat wij nooit, zelfs in Knokke, aan 100.000 bezoekers zijn gekomen. En er zijn weinig tentoonstellingen in België die 100.000 bezoekers krijgen. Maar de kwaliteit die wij bieden en die elke jaar verbetert, is ongelooflijk goed. En ik moet zeggen dat wij alleen maar gelukkig kunnen zijn daarover. Even nog een korte terugblik op de twee vakantiemaanden, juli en augustus, voltreffers? Ik denk dat we moeten zeggen dat we een eigenaardige zomer gehad hebben met zeer, zeer warm weer en dan terug gematigd weer en dan zoals vandaag gematigd weer. Die zeer warm weer is niet voor ons. Boven de 28 graden, 30 graden is dat enerzijds voor mij ongezond en wij zijn daar niet gewoon in het noorden van Europa. En dat is misschien te wijten aan de klimaatverandering, waar dat we absoluut zullen moeten rekening mee houden. Maar ik moet zeggen dat in het algemeen het een goede seizoen geweest is. Alhoewel dat iedereen beseft dat vandaag met de mobiliteitsmogelijkheden de mensen zeer gemakkelijk naar Amerika, naar Ierland, naar Zuid-Amerika kunnen vliegen en gaan reizen. Spotgoedkoop, want die vliegtuigen zijn zeer goedkoop geworden. En dus dat is iets die een impact heeft op het toerisme in vele badsteden en veel plaatsen in Europa, waar dat de mensen vroeger naartoe gingen en zeiden, nee, we gaan een keer naar Zuid-Amerika, we gaan een keer naar Vietnam. dat is iets die wij ook gaan moeten goed bekijken om te zien hoe dat we dat aanpakken. De dynamiek blijft erin zitten dus? De dynamiek blijft er meer dan ooit in zitten, ja. Dank u, burgemeester. Dank u.